Geweldig. Even zien. De boel even instellen, ja. Zo, nou, we zitten even op kantoor. Het is de laatste weken voor de vakantie, hè. De vakantie er rond te komen. Dus het kantoor dat smit we aan het eind van deze week dicht. En dan komen we er 3 weken net mee. Geweldig. We moeten nog 4 dagen, 4 dagen. Ja, 4 dagen naar deze. Dus ja, het is een beetje uitzetten. Uitzetten tot het voorbij is en dat het vakantie is. Dat we gewoon de door achter ons dichtloeken kennen. Maar voordat we de door hier achter ons dichtloeken, hebben we eerst nog een verrassing. Ik wil laatst immers naar Frankrijk daar. En toen was ik even in de Champagne-streek. Even zien. Maar ze zijn misschien ook zo. Een flesje champagne verzeld. De Champagne-streek bekend van de champagne. En dat drinken. Dat goedje. 100% Pinot Noir. Gewoon de kocht in de Champagne-streek. Dus dat is... daar zit garant voor even een mooi feestje op vrede de medje, denk ik. Waarschijnlijk vrede de medje. Maar net te vol drinken, want ik ga waarschijnlijk nog een putje vrede, jongens. Maar goed, je bent directeur of je bent net, hè, want we zijn directeur van ons eigen reclamebureau. Dus in principe bepalen we zelfs wat we doen. Want dat is, als je directeur bent, dan bepaal je zelfs. Ik ben er helemaal mee eens, Jan. Ja, hè? Ja. En we gaan nog een heugelijk feit. Ja. Uw bedrijf bestaat 4 jaar. Oh ja, Jan? Ja. Nou, vet man. Ja, wat wist je ervan? Ik Echt ben al 4 heel weken gewoon maar, nou ja, 4 jaar maar hoor. Oh, we gaan een soort jubileum met z'n tweeën. Ja, je wil. Lekker man. Nou, dat 4 letteren die hier even, hè? Dus de bromance is strong. Ja, maar dat 4 letteren die hier even, hè? Ja. Dan wat doen we dan? Dan gaan we naar Italy. Italy. Ja. Wat oors, hè? Ja, wat oors, hè? Want we gaan dus dan in september nog even naar Italië daar met z'n beiden. 4 dagen, 4 dagen voort. Dat is ook wel mooi, maar elke keer dan langer te doen. Hey, elke keer dat we dan langer besteden, dan geven we gewoon daar langer voort. Zeg maar 24 jaar besteden, maar verdoor in een lange 3 weken maken we voort. Ik moet eerlijk zeggen, we besteden ook 4 wier. En nou, toen het eerste jaar, toen we de omzet eigenlijk nog net heel heeg. Laten we zeggen, Dat ben net heel heeg. dat is net heel heeg. Maar goed, laten we gewoon zeggen, dat we net zo heeg. Ik zou zeggen, je kent er als 1 persoon haast net van leven. Maar inmiddels, ja, ik heb er eigenlijk wel ruimschoots van leven. Met z'n beiden zelfs. Dus we doen het goed, denk ik. Ja, logisch natuurlijk, maar nee, vroeger had ik bij Omroep Friesland werken, dat had ik een tijdje dienen. Toen op een gegeven moment hebben we dus besloten, nou, via Berlijn, om samen te werken. En ja, dat is een succes gebleken, dat nota. Dus we zetten gewoon terug op naar de volgende 4 weer. En wat doe je meer dan hele dagen? Zullen we afvreden. Ik film je wat. En Bart die is weer van de farmjouwing, dus die is douane met farmjouwing. Je hebt bijvoorbeeld het logo van de Friese Vlogger had er tekenen. Komt ook een nee-logo gewoon trouwens. Plus, hij had de t-shirts van me. Als je zegt t-shirts, welke t-shirts dan? Nou, deze t-shirts. Geweldig. Misschien een beetje bier al, misschien wel leuk. Een beetje bier al van het kantoor. Zeg ik het helemaal? Gewoon een beetje bier al is leuk. Gewoon een beetje. Goed Bart, ik geef een hoesta. Ja. Ik zie die mooi weg, hè? Dan ben je nog wat, denk ik, ja. Best je hoort dat? Wow. Bezien, dus de vaste factor hier van het bureau. Bart is de vaste factor. Zit je nog wat spannend dan? Komt het niet meer? Wat is het? Oh, misschien wat lekker eten sieren. Mooi zin. Ja, het is het maatje. Ja, misschien lekker pasta's of zo. Ja? Ja, Ja, ik denk het, ja. mooi zin. Wel heel leuk, leuk. Wat voor pakje had je ervoor gekocht? Haha. Geweldig. Ik ga de jas op even onder die, hè? Dan kijk je hoe het staat. En dus staat er wat op met de wachtje, want mijn vriendin die had namelijk een weegschaal voor mijn naam. Het vond me de laatste hier op foto's dat ik wat een heitenbuk kreeg. Zo. Zo. Dus ik denk, wat kan ik nou doen?
Nou, afvallen, hè? Nou, ik ga de andere tijd alleen wat doen dienen. Ik ga minder aan het snacken west op een jantier. We gaan bier drinken natuurlijk, want ik hier net bier natuurlijk voor, want dat valt nergens op. Dus voor mij gaat het goed, maar ik hier dus geen referentiemateriaal. Dus ik ga nou een vriendin vragen als ze voor mij een weegschaal ophelpen. Ja, ik ben altijd wel redelijk betierd van bed hoor. Oké. Maar dan maak ik wel een beetje zaad, want de rest laat je natuurlijk nog te sliepen. Net iedereen is aan bed. Nee. Ja, dat is niet ongekregen een step. Dit is de zachtste poes van Friesland. En we hadden nog een gast bij. Eerst weer de poes, nu hebben we nog een gast. Ik een zeer aanhoudende gast dit. Hey. Zo, even zien. Kom maar. Kom maar. Kom maar, goed zo. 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 Wat hè? Pa. Apoe? Oh. Hier is er nog een jongen maar die jak in. Ik heb weer op een loud. Je hoort even net op een fiets, maar in een auto, want ik ga nog een putje een beetje in Damwoord. Dus daar was wel een henne. Dus ja. Yeah. Dan moet je even op een andere manier, hè? Ja. Zo, nou. Dan ben we erbij, hè? Kijk eens. Nou, hier dan nog net. Yo, hoi. Hoi, bist er haast aan het? Nee, ik ben Jacob foto's te meiden, hè? Maar waar is de sleutel dan? Ik? Oh. Ja. Is dat, Nee, die had ik in de hoesen. is dat handig? Nee. Nee, oké. Nou, dan mag ik even de ons regelen. Was de Erwin even vreden, toen je het dan wel. Best. Die ontkaam of zo. Wat hè? Wie het die ontkaam? Ja, ik dacht toen ik was naar dingen staan, maar ik via dat ze eerst natuurlijk wel even door is. Yes. Oké. Nou, we gaan Erwin vreden, dat er maar niet. Ja, succes. Hoi. Doei. Geweldig.